De NHL en Stendenhegerskwallen stenen naast elkaar. Zo'n een paar hier worden ze verbonden met een plein. Het is de bedoeling dat hier in de toekomst vaak heen en weer doen wordt tussen beide hegerskwallen. De NHL, met haast 12.000 studenten, zal intensief gewerken met Stenden, dat 10.000 studenten een opleiding volgen. In de afgelopen jaren zijn we in dat opzicht steeds meer ook letterlijk naar elkaar toegegroeid. En het is heel voor de hand liggend om in deze tijd, waarin we toch ook veel nadenken over hoe je samen krachten kunt bundelen, kwaliteit kunt versterken, het hoger onderwijs een steviger plaats geven in de samenleving, hoe je dat vorm kunt geven. En daar hoort die nauwere samenwerking voor ons logisch bij. Nevens de hegerskwallen is er geen financiële noodzaak voor de geerwerking. Het gaat goed. Dit jaar hebben we 20% meer studenten hadden bij de skwallen aanmelden. De eerste concrete stap is geerwerken op het merk van leren op afstand, de digitalisering. Nou, wat bijvoorbeeld met die digitalisering mogelijk is om de kennis die wij hier in Ljouwert hebben beschikbaar te stellen voor de hele wereld. Er zijn mensen die zijn geïnteresseerd in de kennis die bestenden is op het gebied van toerisme. Er zijn mensen geïnteresseerd die bij u, in de kennis die bij u aanwezig is op het gebied van wettertechnologie en wettermanagement. Daar kunnen we volle meer mee doen, maar die kennis terug dat via digitale methoden om de wereld beschikbaar te stellen. Dit kost het miljoenen euro's. NHL en Stenden hopen op een bijdrage van het provinciale Nuon-Yield. Komend skwallier werd alweer nog meer geerwerken in. Eigenlijk is het vooral eerst de bedoeling om de kennis en de deskundigheid die we hebben op die gebieden zoveel mogelijk bij elkaar te brengen. En daarvan te profiteren. Bijvoorbeeld ook in onderzoek en in contacten met het regionale bedrijfsleven. En dat zou best er een keer toe kunnen leiden dat bepaalde opleidingen dichter bij elkaar komen. Misschien in elkaar geschoven worden. Sommige dingen op één plek worden gedaan en op de andere niet meer. Dat zou kunnen. De vraag is dan, wat voor gevolgen had dat voor de werkgelegenheid? Wij zijn nu in de situatie dat we groeien. Dus wij loodsen nou meer personeel aan. Wat de toekomst brengt, dat hangt ervan af hoe goed wat wij doen. Als wij het gezamenlijk beter doen dan nou, nog beter doen dan nou, dan zal er hier nog een hele hoop werk wezen. Beide skwallen willen voor eerst nog net praten over een fusie, maar het lijkt het wel die kant op te gaan. We sluiten dat absoluut niet uit. Maar we hebben juist heel bewust gezegd, we beginnen niet met een soort fusieverhaal. Want daar gaat veel energie in zitten. Dan gaat het weer over wie is de baas en wie is niet de baas. Dat is niet de discussie die wij willen voeren. Wij willen op basis van de inhoud, van onderop dit laten ontstaan. En dan ontstaat er vanzelf een moment waarin de volgende stap een logische samenvoeging zou kunnen zijn.